Koks uit Molenstede had al zonnepanelen en een warmtepomp, maar nu heeft hij ook een eigen windmolen om zijn huis van groene stroom te voorzien. Al van kleins af aan is hij geïnteresseerd in duurzame energie. Ik heb vroeger dus metaalbewerking gestudeerd, maar door omstandigheden ben ik gehandicapt geraakt. Maar ik ben verder blijven studeren en ik heb dus enorm veel aan zelfstudie gedaan en dat heeft dus geleid tot dit resultaat. De molen is een heel simpel concept. Het werkt op hydraulica en de hydraulische pomp wordt aangedreven eerst door een batterij. Die batterij die drijft de pomp aan, de pomp drijft de olie aan en de olie die gaat dus de paal dus stabiliseren en recht brengen. En dan is het alleen nog wachten op de wind om de wieken te doen draaien en elektriciteit op te wekken. Via een speciaal apparaat wordt de elektriciteit omgezet en via het stopcontact kan die in huis gebruikt worden. En dat levert veel groene energie op. Volgens de metingen van de leverancier dus zou deze windmolen ongeveer een 3000 uren per jaar moeten draaien. En dan levert hij tussen de 5 en de 6000 kilowatt op. En dat is meer dan voldoende voor een eengezinswoning, die dus maar een gemiddeld gebruik heeft in België van 3500 kilowatt. Wie ook graag een eigen windmolen wil, kan misschien in de toekomst bij Luc terecht, want hij wil graag zijn verplaatsbare windmolen op de markt brengen.